De heer Beertema. Ja, voorzitter, gisteren was er hier een petitieaanbieding van universitaire docenten die enorm klaagden over de werkdruk, burn-out enzovoort. Veel te veel studenten, veel te weinig tijd. Daarom toch nog één keer mijn vraag, u krijgt een herkansing. Waarom moeten we dan blij zijn met 50% extra buitenlandse studenten op de Universiteit van Maastricht? Als we dat niet doen, dan hebben we 50% minder werkdruk. Dan kunnen we 50% meer tijd besteden aan onze eigen Nederlandse studenten. Waarom dan die enorme ideologische dwang om de hele wereld hier maar te laten studeren? Ik begrijp het echt niet. Leg het nou eens uit. Wat worden wij als Nederland daar nou beter van? De heer Eustiel. Voorzitter, volgens mij legt mijn collega Beertema van de PVV een aantal rare verbanden hier. Uitwisselende studenten hebben niet de administratieve lasten bepaald op de universiteit. Uitwisselingsstudenten hebben niet gezegd, we gaan het bekostigingssysteem zo maken dat docenten en studenten steeds meer op cijfertjes worden beoordeeld. Ik begrijp heel goed dat de heer Beertema niet zo van de wetenschap en de feiten is. We hebben net al door de interruptie van mijn collega Kunt gehoord over dat klimaatverandering. Maar ik zou mijn collega Beertema willen oproepen om dit debat serieus te nemen. Al dat deden tussendoor, dat stoort mij mateloos. Dat zou u niet moeten doen. U discrimineert toch niet? Doe dat bij mij dan ook niet, alstublieft. Vorige keer al over mijn leeftijd, die niet zou kloppen. Ik sta erop dat u mij als een collega-parlementariër met fatsoen behandelt. Meneer Eustil. De heer Eustil. Dat is ook volgens mij wat ik aan het doen ben. En ik ben blij om te horen dat de PVV tegen discriminatie is. Tot slot, de heer Beertema. Bij de hand dingetjes. Voorzitter. Het is een serieuze vraag. Meneer Özdil weet ook dat de wederkerigheid in de internationalisering is niet in orde. Er gaan veel, veel minder Nederlandse studenten naar het buitenland dan dat ze hier komen. Al die buitenlandse studenten die leggen een druk op de inzet van de docenten, op de studentenhuisvesting zelfs. Dat zijn enorme aantallen. Nogmaals, Maastricht staat te juichen. Juich als een overwinning dat ze 52% buitenlandse studenten hebben. Ik begrijp het nog steeds niet waarom dat op die manier zo ideologisch ingestoken wordt, dat het zo belangrijk is om met dit soort aantallen naar de buitenwereld te laten gaan, terwijl die docenten staan te klagen dat ze over werkdruk. De heer Eustil. Voorzitter, we verschillen duidelijk van inzicht als het gaat om de causaliteit, de oorzaken van die werkdruk waar de heer Beertema terecht op wijst. Daar wijs ik ook op, daar wijst volgens mij iedereen op. Ook al zouden er nul uitwisselingsstudenten binnenkomen. Die werkdruk stijgt alleen maar vanwege andere oorzaken. Die oorzaken waar mijn collega Beertema niet naar wil kijken of durft te kijken, dat weet ik niet. Maar ik ben in ieder geval blij om nogmaals te horen dat hij liever de koe niet bij de horens vat, maar bij de staart. Dank u wel.